Ik ben van Jong Fries. Jong Fries, heden. Waarom zitten de bankzitters niet op een bank? Ja, dat staat in de tekst, maar dat is net echt gebeurd, zeg maar. Volleybal van Qatar. Natuurlijk een eend met iets erbij. Ja, Rukje in de Rachje, dat is prachtig mooi. Best toen brievenbus om in Passel in geleefd. Dit boertje is eens Nederlands, maar is vernield nooit Fries. Ik kreeg een eigen single en die heet Het gaat maar om één ding. Dit is een soort radio-show. De ijzeren loekbeulig. Buurt wij zien de zoekenballen smashburger. Die boter die trekt in het suikerbrood. Ik zag je in je mooie blauwe ogen. Ik zie mijn zus, ja, ik werk hier op een boerderij, ik melk. Als het me wel te zijn. Wat de hel, wat is dit nou weer? Dat zijn geen pepernoten. Vind je dit ook spannend? Dat gaat naar de bliksem. Inzichten van jonge mensen zijn heel belangrijk. En ik denk dat het alleen nog maar goed is dat er een beetje een nieuwe generatie in de politiek opstiet. Ik ben zelf ook Fries opvoed en ik vind het zelf ook heel belangrijk dat we de Friese taal gewoon behouden. Net als Jong Fries. Nog een crisis en een loop naar hier.